Welkom bij deze technische handleiding over de Thermomix TM31. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Veel gebruikers van de Thermomix TM31 ervaren op een gegeven moment dat de messen een verschrikkelijk schurend geluid maken. Dit kan komen door slijtage of een ophoping van voedselresten. Als je dit probleem negeert, kan het leiden tot verdere schade aan je apparaat, wat uiteindelijk duurdere reparaties met zich meebrengt. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een nieuwe set messen en eventueel wat schoonmaakmiddel nodig om alles schoon te maken. Om te beginnen, zorg ervoor dat je de Thermomix TM31 uitschakelt en loskoppelt van het stroomnet. Gebruik de schroevendraaier om de schroeven aan de onderkant van het apparaat te verwijderen. Wees voorzichtig en zorg ervoor dat je geen andere componenten beschadigt tijdens het openen. Zodra je de onderkant hebt verwijderd, kun je de motor en de messen lokaliseren. Het probleem ligt vaak bij de messen die versleten zijn of vastzitten. Verwijder de oude messen door de bevestigingsschroef los te draaien. Zorg ervoor dat je de schroef en de ringen goed bewaart, zodat je ze later weer kunt gebruiken. Als je de oude messen hebt verwijderd, neem de nieuwe messen en plaats ze op dezelfde manier terug. Draai de schroef stevig aan, maar let op dat je niet te veel kracht uitoefent, zodat je de schroefdraad niet beschadigt. Controleer ook de kabels die verbonden zijn met de motor en zorg dat ze niet in de weg zitten. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Nadat je alles weer hebt gemonteerd, sluit je de onderkant van de Thermomix TM31 weer. Zorg ervoor dat alle schroeven goed vastzitten. Sluit de Thermomix weer aan op het stroomnet en voer een korte test uit om te controleren of alles goed werkt. Een paar tips om te voorkomen dat dit probleem zich opnieuw voordoet: maak de messen regelmatig schoon en controleer ze op slijtage na intensief gebruik. Vermijd het malen van zware of harde ingrediënten die de messen kunnen beschadigen. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.